Goedenavond allemaal, van harte welkom kijkers thuis en alle gasten hier in ons café bij het Alzheimer Café van de maand september. Op 21 september is het Wereld Alzheimerdag. Dat is een dag waarop wereldwijd aandacht wordt gevraagd voor de ziekte Alzheimer en andere vormen van dementie, om zo de kennis en bewustzijn daarvan te vergroten. Het thema voor dit jaar van de Wereld Alzheimerdag is samen muziek maken. En dat is bewust gekozen omdat mensen met dementie vaak heel hun leven al muziek hebben gemaakt of muziek hebben geluisterd. En er wordt gemerkt dat als zij weer muziek luisteren, bepaalde beelden of sferen van vroeger weer terugkomen. Muziek is sowieso een hele fijne manier om een goede sfeer te creëren. Vanavond in ons café sluiten wij daarbij aan met het thema en hebben wij een muziektherapeut te gast die van alles kan vertellen over wat muziek kan betekenen voor mensen met dementie. Misschien is het goed om te zeggen wie jij bent, Nico. Ja, dat wou ik net doen. Ik ben Nico. En ik ben Catharine. Goeiedag. Nou, we hebben inderdaad een gast, Niki Smets. Ja, klopt. Jij bent muziektherapeut. Ja, inderdaad. Zou je eens willen uitleggen wat dat een beetje inhoudt? Ja, muziektherapeut zijn is heel breed. Je houdt je natuurlijk voornamelijk bezig met muziek. Maar daarnaast ook het stukje therapie wat erbij komt kijken. En muziektherapie kun je bij heel veel verschillende doelgroepen gebruiken. Waaronder de doelgroep ouderen, ouderen met dementie, ouderen op de somatiek afdeling. Ja, en eigenlijk ga je aan de hand van muziek ga je bezig met doelen. En dat kan gericht zijn op emotieregulatie, dat kan gericht zijn op angsten verminderen, op depressieklachten verminderen. Maar het is heel breed, ja. Dat kun je wel zeggen, ja. Doe je dat al lang, Niki? Nou, ik moet zeggen, in 2017 ben ik afgestudeerd, al. Dat is al inmiddels wat jaartjes geleden. Ja. Maar ik heb hier en daar verschillende banen gehad binnen de ouderenzorg. Zowel als activiteitenbegeleider, ook als trainer voor medewerkers in de ouderenzorg. En nu sinds een half jaar ook weer werkzaam als muziektherapeut binnen de zorggroep. Nou is het zo dat je voor ons voor vanavond een presentatie gemaakt hebt. Misschien is het wel handig dat je daar al gewoon mee gaat beginnen. Ja, helemaal goed. Gaan we dan doen. Kunnen we aan de hand daarvan kijken of daar vragen op afkomen. Ja, gaan we doen. Super. Okay. Wij gaan zitten. Zeggen ze in koor. Lange avond. Nou, goedenavond allemaal. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Ik vind het heel fijn en leuk dat ik deze presentatie ook mag geven. We gaan het vandaag hebben over muziek en dementie en vooral waarom werkt muziek zo goed bij mensen met dementie? Nou, ik heb net al een beetje mezelf voorgesteld. Ik ben Niki Smets, muziektherapeut bij de zorggroep en werk inderdaad met de doelgroep ouderen, met ouderen met dementie, ouderen op de somatische afdeling, maar ook mensen die een CVA hebben gehad of kampen met depressieklachten. Dat is eigenlijk een hele brede doelgroep waarmee ik aan het werk mag gaan, wat ook heel erg interessant en heel erg leuk is. Maar ja, jullie zijn natuurlijk hier voor het antwoord op de vraag: waarom werkt muziek nou zo goed? Voordat we die vraag gaan beantwoorden, neem ik jullie even kort mee en waarom emotienetwerken en muzieknetwerken eigenlijk vaak langer lijken te werken in de hersenen. Hoe komt dat? Dat ga ik jullie uitleggen aan de hand van een afbeelding. Een schema wat Anneke van der Plaats heeft gemaakt. Zij is een van de dames die dementie heel goed op de kaart heeft gezet wat betreft hoe we er tegenaan moeten kijken en wat het nou precies is. Het brein bestaat uit 4 niveaus. Dat is bij iedereen zo. De eerste 2 niveaus, dat is het onderbrein, dat is het emotioneel brein. Daar bevinden zich alle emoties. We kennen ze allemaal, de 4 B's. Boos, bang, blij en bedroefd. En veel meer dan dat. En dan hebben we niveau 3 en 4. Dat is het bovenbrein. En dat is het rationeel brein. Dat zegt het al, het denken, het kiezen. Nou ja, in je kindertijd en in je puberteit ben je volop bezig met dat onderbrein ontwikkelen. En ben je aan het ontdekken van wat zijn emoties, hoe voel ik me, hoe kan ik die emoties reguleren. Die fase dat bijvoorbeeld dat kindje van 3 op de grond aan het huilen is in de supermarkt omdat hij niet krijgt wat hij wilt.
Dat is die fase, hè, van hoe ga ik daarmee om met teleurstelling? Hoe ga ik om met verdriet? Maar ook hoe reageer ik als ik blij ben? Nou ja, dat ontwikkelt zich een tijd door. Dan komen we, naarmate dat je ouder wordt, kom je bij niveau 3 en niveau 4, het bovenbrein. Oftewel het rationele brein. En ga je bezig met denken, ga je bezig met hoe maak ik keuzes, hoe leer ik organiseren, hoe leer ik plannen. Dat is wat er allemaal in dat bovenbrein gebeurt. Even heel kort uitgelegd. Er gebeurt natuurlijk veel meer in het rationele brein, maar laten we het vooral voor nu even wat simpeler houden. Wat we zien bij mensen met dementie, en we pakken heel eventjes de vorm van Alzheimer. Bij Alzheimer zie je dat mensen geleidelijk achteruit gaan. Of dat er geleidelijk hersencellen beschadigd raken. En dat begint hierboven, bij niveau 4, dat rationele brein. Naarmate dat er meer hersencellen beschadigd raken, zakt het niveau naar beneden, zakt het omlaag. En uiteindelijk komen we uit dat het rationele brein niet meer zo goed werkt als wat het voorheen deed. Dus we kunnen niet meer zo goed organiseren, we kunnen niet meer zo goed plannen, we weten niet meer welke dag het is of hoe laat het is. Alles wat hier gebeurt, daar zijn we dan niet meer zo goed in. We komen terecht in dat emotionele brein. Dat zie je ook vaak bij mensen met dementie, en zeker in de verpleeghuizen, dat ze heel veel emoties hebben. Dat kan natuurlijk blijdschap zijn, maar dat kan natuurlijk ook verdriet zijn. En heel veel angst, wat doe ik hier en waarom ben ik hier? Maar ook heel veel woede. Dat is niet eerlijk, waarom ben ik hier überhaupt? Hoe komt dat dat emotionele brein zo lang daar blijft? Waarom raakt dat niet zo snel beschadigd? Het emotionele brein is evolutionair gezien heel sterk verbonden met onze zintuigen. Dat is iets wat heel lang actief blijft, omdat het ook verweven zit door de hersenen. Bij het rationele brein, ja, dat heeft allemaal vaste plekken in de hersenen, maar de emoties lijken er een beetje doorheen te vloeien. Maar ja, waarom werkt muziek dan zo goed? Wat wil dat nou zeggen over die muzieknetwerken? Net zoals emoties is muziek niet één plek in de hersenen. Muziek raakt heel veel dingen aan. En vooral houdt zich ook heel erg bezig met emoties. Zoals taal vrij duidelijke gebieden heeft waar het moet zijn, is muziek ook iets wat gewoon verweven zit door de hersenen en wat verspreid verwerkt wordt. En dan hebben we het over het gehoor. We luisteren naar muziek, maar ook de motoriek, het bewegen op muziek, het geheugen, de emoties, maar ook beloningssystemen. Daar kom ik zo ook nog even op terug. Muziek doet dus eigenlijk heel erg veel met ons. Ik zal ze even allemaal één voor één bespreken. We beginnen met muziek activeert diepere en meerdere hersengebieden. Wat ik net al zei, omdat muziek zo verweven zit, tikt het dus, zoals taal of visuele prikkels, veel meer specifieke gebieden aan. Dus dan hebben we het over inderdaad het gehoor, de motoriek, de emoties, het geheugen, beloningssystemen. Daardoor omzeilt muziek soms beschadigde gebieden, waardoor er soms weer een lampje aan kan gaan. Dat je dat muziekje hoort, dat je denkt, hé, dat ken ik. Dan wordt er weer even een baan heel even aangezet in de hersengebieden. Geheugen en emoties zijn sterk verbonden met muziek. Ik denk dat u dat allemaal wel kent. Of dat liedje van uw trouwdag waar u de eerste dans op heeft gehad. Of toen u zelf nog een kind was, die kinderliedjes die u vroeger allemaal zong. Het zijn allemaal hele specifieke herinneringen die gekoppeld worden aan muziek. Dus zodra je die muziek hoort, gaat dat gebied even aan. En dan denk je, hé, ik ken dat liedje. En dan ga je eigenlijk uit automatisme dat meezingen. Muziek stimuleert contact en communicatie. Dat is ook iets wat ik zie binnen de muziektherapie-sessies die ik geef. Soms zijn mensen niet meer in staat om echt te communiceren met taal. Dat lukt niet meer of ze begrijpen het niet meer. Maar muziek doet daar iets heel erg moois.
Want bij muziek hoef je niet te praten. Waar woorden soms kunnen falen, blijft muziek toch altijd spreken. Door middel van een mooie melodie of gewoon even een aanraking met elkaar. Want oogcontact is ook een vorm van communicatie. Elkaar heel even in de ogen aankijken, heel even glimlachen naar elkaar. En dat zijn toch altijd hele mooie momenten die muziek ook oproepen. Muziek vermindert stress en onrust. Dat vind ik altijd een hele belangrijke. Angst, onrust en agressie verminderen, dat is iets wat heel fijn werkt met muziek. Daarbij zeg ik ook, natuurlijk niet in alle gevallen, maar in heel veel gevallen kan bijvoorbeeld een bekend liedje of een rustgevend liedje juist die onrust wegnemen of juist die agressie wegnemen. En ook op het moment dat je een liedje hoort, waar heel veel voorspelbaarheid in zit, bijvoorbeeld dat kinderliedje wat je al van jongs af aan kent, de ritme die erin zit, de structuur die erin zit, die structuur kan ook onrust verminderen. En wat is iets wat mensen toch altijd nodig hebben, en dat hebben we ons hele leven nodig, dat is toch wel een bepaalde vorm van veiligheid. En dat kun je ook heel erg fijn vinden in muziek. Beweging en welzijn door muziek. Ja, dat slagerliedje waar je toch van links naar rechts op mee gaat doen, ja, het zet je lichaam aan. Je gaat het bijna automatisch doen. Of even meetikken of gewoon meeklappen. Er zijn zoveel liedjes waar je bij meeneuriet of waar je toch voluit meezingt. Daarnaast werkt ritme ook heel goed op de hartslag, maar ook op de ademhaling, op de spierspanning. Het is ook heel breed, als je denkt over beweging bij muziek. Je kunt muziek heel breed inzetten. Bijvoorbeeld door een bepaalde ritme. Bij mensen met Parkinson kun je een bepaalde loopgroep opzetten, dat je op de maat van de muziek gaat leren lopen weer. Rustige muziek kalmeert en ritmische muziek activeert. Dus op het moment dat je onrust wil verminderen, ga je juist op zoek naar rustige muziek die aansluit bij die persoon. Of als je juist denkt van misschien moet er iets meer beweging in komen, laten we eens wat meer ritmische muziek gaan kiezen. Deze is ook heel belangrijk. Muziek maakt dopamine vrij. Weet iemand wat dopamine is? Hoe ze dat noemen? Ja, het gelukstofje, het gelukshormoon. Dat is hetzelfde dat als ik, dat doe ik wel eens vaker in de therapiesessies, ik zing een klein stukje van een zin en ik laat de ander hem afmaken. Want in onze hersenen werkt het zo, dat als jij iets afmaakt, dan kan dat juist heel veel, een soort van, het is bijna een bevredigend gevoel, dat je een zinnetje kan afmaken. Dat is heel prettig, waardoor dat gelukshormoon ook weer vrijkomt. Dat is tevens ook verbonden aan nog een hormoon, wat vrij kan komen door mee te zingen. En dan gaan we meteen naar de volgende. Muziek ondersteunt sociale verbinding. Hij maakt ook het stofje oxytocine vrij. En oxytocine is het verbondenheidshormoon. Dus op het moment dat jij in een ruimte staat en ik zing een liedje en ik zeg, nu jullie, en jullie zingen allemaal mee, dan maakt dat een bepaald stofje bij je vrij. En het fijne is, door dat stofje voel je je minder eenzaam. En zeker als we nu kijken in de huidige maatschappij, wat eenzaamheid toch wel een onderwerp aan het worden is juist muziek ook zo'n fijn middel om in te zetten tegen eenzaamheid. Ik zal eens even een casus vertellen die ik in therapie heb, om het voorbeeld met alle benoemde zaken die muziek bij je teweeg kunnen brengen, wat verduidelijken. Deze mevrouw is 90 jaar, heeft de ziekte van Alzheimer en ervaart angst en onzekerheid en daarnaast ook fysieke en mentale onrust. Een hele mond vol, heel veel spullen. De eerste keer dat ik haar zag, dacht ik van oei, oké, dat wordt een uitdaging. Geen idee hoe ze op mij gaat reageren.
En het eerste moment dat ik haar zag, een glimlach was genoeg. Het enige wat bij deze vrouw ook enorm was, is dat ze altijd dit eigenlijk zegt. Verschrikkelijk, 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 verschrikkelijk. Dat is goed, dat is goed. Nee, verschrikkelijk, verschrikkelijk. Het is constant gebruikt ze dat woordje. Maar of er echt een betekenis aan zit, dat weten we niet. Maar dat is blijkbaar een prikkel die zij constant wil geven om zichzelf goed te voelen. Ik ben daar toen betrokken voor het stukje angst en onzekerheid weg te nemen. En ik pak mijn gitaar erbij en ik begin gewoon oud-Hollandse liedjes voor haar te zingen. Daar bij die molen, Tulpen van Amsterdam. En op het moment dat zij de muziek hoorde, stopte de woordjes, was ze stil. Ze had ook heel veel last van tremoren. Stopte, haar hele lichaam ontspande. En ze keek me aan met een glimlach en ze begon mee te zingen. De tekst kende ze niet zo goed, dus ik dacht, nou weet je, we gaan het eens op la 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 doen. En dat werkte net zo goed. Je hoeft de tekst niet eens te kennen. En ze begon mee te zingen. Nou, ik dacht, misschien een kerkliedje. Hè. Het is toch een oudere generatie die iets meer met de kerk zijn opgegroeid. Dus ik zong voor haar te Lourdes. Het Ave Maria liedje. En ze deed haar handen bij elkaar en ze begon mee te deinen op de muziek. En ze zong heel rustig Ave, Ave, zong ze heel rustig mee. En er ging zo'n rust van haar lijf af. En op het laatst, toen we elkaar gedag zeiden en dat ik zei tot volgende keer, drukte ze haar hoofd tegen mijn voorhoofd aan. En toen was het heel even rustig. En dan zou je denken, oh, zouden die woordjes dan langer wegblijven? Op het moment dat ik dan weer de ruimte verlaat, hoor ik toch wel weer die stopwoordjes. Dus het is nog steeds een zoektocht met deze vrouw. We zijn nu bezig met verschillende interventies, met verschillende acties die we in kunnen zetten om te kijken of we die prikkels, want ze lijkt heel veel behoefte te hebben aan prikkels, om die prikkels wat meer daar te laten zijn. Morgen, toevallig ga ik er naartoe en ga ik eens kijken, wat kunnen we met het muziekkussen? Daar komt muziek uit, komt rustgevende muziek uit. Wellicht kunnen we nog veel meer proberen. Maar dit is een voorbeeld van een casus van mensen die ik eigenlijk dagelijks zie. Als we dan weer even terugkijken naar die zaken, wat muziek kan doen. Het gehoor, de motoriek, het meebewegen, de emoties die het losmaakt, die blijdschap, maar ook het geheugen, de liedjes die terugkomen, het vouwen van die handen in elkaar als je het Ave Maria zingt, omdat dat zo erin geborteld zit dat je dat vroeger deed als je dat zong. Maar ook die contact en communicatie. Waar het voorheen toch wel lastig was om met haar contact te maken, om echt volledig in contact met elkaar te zijn, maakt dat we door muziek met elkaar echt even verbonden waren. En dat we echt oogcontact hadden en die glimlach vrij kon komen. Die onrust die even wegzakte, het automatisch meeneurien, het meezingen op de muziek. Dat stofje dopamine, ja, dat kan ik natuurlijk niet bewijzen, maar ik ga ervan uit dat dat natuurlijk loskomt. En ook die sociale verbinding. Je bent toch samen. Dus eigenlijk zie je door, en dit is een half uurtje, die sessies, wat ik met haar heb, maar een half uurtje kan zoveel losmaken. En bij de ene cliënt is het effect heel langdurend. Dan kan het echt een week voortduren dat iemand zich goed en vrolijk voelt. En bij een ander kan het gewoon een momentopname zijn. Maar zelfs die momentopname kan zo'n meerwaarde zijn. Eigenlijk wil ik vooral nu afsluiten, want we zijn alweer aan het einde van de korte presentatie, dat je toch ziet dat muziek deuren opent in het brein die soms door dementie bijna gesloten lijken te zijn. Dank u wel. Heel erg goed verhaal. Dankjewel. Ja, daar zijn we even stil van. Hè? Ja. Wat bij mij naar voren komt is dan van, maakt het dan nog verschil van of mensen echt diep in de dementie zitten of vooraan in de dementie, waardoor je bij de een misschien wat meer
kunt bereiken dan bij de ander? Nee, dat hoeft niet per se uit te maken. Soms is het ook, als iemand wat verder in de dementie is, dan moet je misschien juist net wat andere dingen uit de kast trekken om in contact te komen of misschien die onrust weg te nemen. Maar ja, weet je, muziek spreekt bijna, zeg ik even, bijna iedereen aan, waardoor je bij iedereen wel een deur kunt openen. Ja. Is het nou ook dat, ik ga maar heel even na, 14 jaar, hè? Ik was helemaal weg van mut en dat soort zaken. Hè? Ja, dat was toen in die tijd. Maar ik wil zeggen van, speel jij daar ook op in de zin van dat jij van tevoren wilt weten van, goh, wat was nou de muziek waar iemand van hield? Ja. Absoluut, zeker. Ja, je merkt in de wat oudere generatie, en dan bedoel ik de mensen die rondom de 80, 90 zijn, speel ik toch wel veel oud-Hollandse liedjes. Dus echt inderdaad het Daar bij die molen en Tulp uit Amsterdam. Maar er komt nu een generatie aan die ook van de Beatles houden en van Queen. En dat vind ik ook super tof om te spelen. Ja, weet je, ik gooi er wel een eigen draai aan, maar dat is, je beweegt mee met de generatie die je voor je hebt. En ja, ik ben geen fantastische Duitse zangeres. Maar ja, als iemand Duitse muziek mooi vindt, ja, wie ben ik dan? En dan ga ik Duitse liedjes leren. Ja. Oh, dat ga je dan ook echt instuderen? Ja. Wat goed. Ja. En gebruik je alleen een gitaar of gebruik jij meer instrumenten? Hoe gaat dat dan? Ja, mijn hoofdinstrumenten zijn zang en gitaar. Daar ben ik ook echt mee opgeleid geworden. En daarnaast krijg je dan ook nog handvaten van hoe kun je kleine percussie-instrumenten. En zeker omdat ik als muziektherapeut, wij zijn best wel veel op weg. Dus je kunt niet een piano achter je meeslepen, weet je. Dat is heel lastig. Nee, dan neem je een tas met of een tamboerijn of sambaballen. Het is dat de mensen ook wat kunnen doen, ja, zeg maar. Precies. Of dat je, ik heb laatst ook een keer gewoon een kleine djembe, een kleine trommel heb ik meegenomen. Ja, die kun je alsnog tussen de benen klemmen en dan kun je er ook gewoon mee spelen. Dus je gebruikt veel. Je kunt veel instrumenten gebruiken, maar ik heb ook altijd een muziekbox bij me, een kleintje, dat ik ook altijd kan inspelen op muzieksmaak. Maar vaak mijn gitaar en mijn stem. Ja. Okay. Gebruik je dan ook bewegingen? Ja, als je gitaar speelt, zelf natuurlijk een beetje moeilijk, maar ik kan me voorstellen dat dat soms ook stimuleert. Of misschien met iemand samen wat dansen of zoiets. Ja, weet je, dat kan zeker. Het is ook, als ik iemand anders bijvoorbeeld heen en weer zie gaan op de muziek, dan probeer ik dat wel altijd te spiegelen. Laatst heb ik ook een keer een sessie gehad. Nou, die vrouw die reageerde wat onrustig op de gitaar. Ja, dan besluit ik om mijn gitaar weg te zetten. Dan ga ik gewoon alleen met haar zingen. En dan hou ik haar handen vast. Ja. En dan gaan we op de muziek mee bewegen. En dan ga ik soort van dirigeren met haar handen. Ja. Dus het is voor jou van groot belang dat jij ziet wie er voor jou zit en dat je daar jouw werk op afstemt. Ja. En vaak is het ook als je een verwijzing krijgt voor we willen graag bij deze cliënt muziektherapie. Dan staat er ook vaak bij van we zien veel onrust of er spelen wat depressieklachten of deze persoon heeft altijd muziek gemaakt. En we denken dat we hiermee een ingang krijgen. Ja. Nou, gaf je aan van, je bent van de zorggroep, hè? Daar ben je werkzaam. Ja. Maar is dat dan ook dat jij ambulant voor mensen thuis wat kunt betekenen? Op dit moment zijn we echt inderdaad binnen het zorggroep, of hoe ze dat zeggen, intramuraal. Komen wij dus inderdaad bij de verpleeghuizen die van de zorggroep zijn, komen wij naar de woningen toe. En dan gaan we naar de specifieke cliënten die naar ons doorverwezen worden. En kan dat wel, weet je dat? Dan misschien, stel dat iemand in mijn familie dementie heeft en die woont wel nog thuis, maar misschien denk ik dat dat wel heel goed kan werken. Kan ik dan ook ergens mensen zoeken of zoiets? Is daar een vereniging van muziektherapeuten? Ja, zeker. Dat is er zeker. Ja, je hebt de Nederlandse Vereniging voor Muziektherapeuten en je hebt de Federatie Vaktherapeutische Beroepen, want muziektherapie valt onder vaktherapie. En er is een register waar ook allemaal muziektherapeuten in de omgeving staan geregistreerd. En die je ook inderdaad een mail kunt sturen of die een eigen praktijk hebben die je kunt
kunt vragen en kunt indienen. Oh, maar dat is wel een hele belangrijke. Ja. Hè? Want net wat je zegt, jij bent intramuraal. Hè? Jij komt bij de mensen in de setting, zeg maar. Nu had je het ook over het muziekkussen. Ja. Dus er zijn ook nieuwe technieken en dergelijke. Want ja, tenminste, hoor ik dan toch? Jij kent het niet. Nee, jij ook niet. Nee, we zijn, en zeker in de laatste jaren is er heel veel met innovatie bezig. Maar wat kunnen we doen? Wij kunnen natuurlijk niet de hele dag ergens zijn. Voor een paar jaar geleden is in Eindhoven is dat volgens mij geweest, de Cradle ontworpen. Ja, dat is letterlijk... Het is bijna net zo zwaar als een pasgeboren kindje. En je kunt het ook echt vasthouden als een kindje. Het heeft niet de vorm van een kindje, maar het is wel een soort van... Ja, een ovaal. En die werkt zo dat als ik één hand op de ene kant leg en de ander op de andere kant... en ik zou die persoon over de arm aanraken, dan komt er een geluid. Oh. Dus dat is zo gemaakt dat je door middel van aanrakingen muziek kunt maken. Dus tikken... aaien, knijpen, zachtjes. Oké, want dat is natuurlijk ook wat jij ook liet zien, hè? Die niveaus, zeg maar. Hè? Eerste en tweede niveau van de emotie, hè? Had je het over? Deze, even kijken. Ja, die ja. Want daar zitten ook die zintuigen in wat je zei. Hè? Zo van dat aanraken, voelen. Dat wordt ook steeds belangrijker wanneer mensen verder in de dementie geraken. Ja, dus. En dat zit ook, dat zit ook heel erg verweven door dat onderste brein. Hè? Dat wat evolutionair gezien ook het oudst en het sterkst verbonden is met alle zintuigen. Dat zit echt vooral hier. En dat raakt pas vaak als laatste... echt beschadigd. Maar dan zitten we echt in de laatste fases van de dementie. Werk je altijd met individuen of gaat dat ook wel eens in groepen bijvoorbeeld? De meeste die ik doe zijn echt individueel. Maar groepen, mijn collega's die hebben ook verschillende groepen die ze draaien. Dus het kan beide. Het is maar net inderdaad van wat is de hulpvraag en is er een groepje mensen die dezelfde hulpvraag hebben, dan kunnen we die inderdaad bij elkaar ook zetten. En dat kan zich ook aan elkaar op een gegeven moment op gaan trekken. Ja. Nou ben ik niet meer zo jong, maar stel ik zou muziektherapeut willen worden. Wat moet je dan voor opleiding volgen? Want dat lijkt me best wel, kijkt ook jeugd hierna. Dus vandaar dat ik dat denk van dan vragen we dat ook maar meteen. Ja, er zijn verschillende opleidingen in Nederland. Ik heb zelf gestudeerd aan de Hogeschool Arnhem en Nijmegen, in Nijmegen. En dat is muziektherapie, dat is echt... Dat valt dan onder inderdaad de opleiding vaktherapie. En dan heb je verschillende media. Dus je hebt drama, je hebt muziek, je hebt beeldend. Je hebt ook PMT, dat is psychomotorische therapie. Dus dan ga je aan de hand van beweging en sport ga je therapie geven. Werk je daar ook wel eens mee samen? We hebben toevallig een PMT'er als collega. Daar is nog geen... dat zou kunnen. Het zou kunnen. Dat gebeurt nu niet, maar het zou wel inderdaad een mogelijkheid zijn. Ja. Want ik kan me voorstellen dat jonge mensen met dementie, dat je daar weer anders op te werk gaat dan bij zeker. De ouderen. Hè? Wat jij net ook al aangaf met de muziekkeuzes en dergelijke. Ja. Heb je daar een voorbeeld van, als je vrij mag zijn? Dan moet ik even nadenken. Ja, ik moet zeggen, mijn collega, mijn PMT-collega, die komt veel op de jong dementie groep. Maar in principe, ik heb zelf nog niet zo heel veel met jonge mensen met dementie gewerkt. Maar ik kan me voorstellen dat je ook aan de hand van een doel ga je dan kijken van hoe ga ik deze persoon helpen. Bijvoorbeeld bij het wegnemen van onrust of het wegnemen van angsten. Ga je eigenlijk bijna hetzelfde te werk. Alleen je moet wel rekening houden dat degene die je tegenover je hebt een stuk jonger is. Dus die moet je toch ook op een andere manier benaderen dan iemand die in de 80 of in de 90 is. Ja. Maar je bereidt je eigenlijk van tevoren al voor. Dan heb je al een idee wat de muzieksmaak bijvoorbeeld is. Wat de vraag is. Wat je kan doen. Want anders dan... Ja, wordt het wel heel erg ad hoc werken. Ja, precies. Ja. En we werken dan
ongeveer, hè, de eerste sessie is een kennismaking. En dan daarna gaan we sowieso 3 observatiesessies plannen. Dan gaan we kijken van, oké, wat werkt, wat werkt niet. Dan kun je alvast wat dingen uitproberen. En aan de hand van die observatiesessies kun je dan een zorgplan maken. En kijken, oké, deze doelen willen we gaan bereiken uiteindelijk. Ja, want dan ga je natuurlijk ook met de andere vakmensen, hè, de artsen en dergelijke, delen. En ook de zorg natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Je kunt ook adviezen uitgeven inderdaad. Van als je zegt van, tijdens de zorg zien we dat hij heel onrustig is. Wat kunnen we doen? En je merkt dat bepaalde muziek heel goed bij hem werkt. Dan zou je bijvoorbeeld kunnen zeggen, probeer eens deze muziek aan te zetten en het licht wat te dimmen. En ga je aan de hand van zo'n advies ga je kijken of dat dan al beter werkt. Ja. In Venray hebben we hier onder andere het Zing je Fit koor. Waarbij mensen samen ook zingen. Als je nou in een wat eerder stadium, misschien wel voordat je dementie wellicht krijgt, want dat weten we natuurlijk nooit zeker. Kan dat zoiets dan ook preventief werken als we zelf veel zingen of muziek luisteren bijvoorbeeld? Hoe kijk je daarnaar? Hoe dat precies in de hersenen werkt, dat is echt een stukje neurologie. Of het echt preventief werkt, dat is moeilijk te zeggen. Maar ik denk wel dat het wel meerdere effecten heeft als je zoiets doet. Ja. Je gaat veel verschillende dingen tegen. Je gaat eenzaamheid onder ouderen ga je tegen, onder mensen überhaupt. Dat stukje verbondenheid. Wat jij straks liet zien, hè? Die oxytocine. Ja. Dat hele rijtje. En je houdt ook wel je geheugen aan, hè? Liedjes leren. Ja, precies. Die dopamine die vrijkomt, die sociale verbinding die vrijkomt. Dat werkt al heel goed. Maar als je inderdaad Zing je Fit, is ook een stukje. Het is ook wat Erik Scherder zegt. Dat is ook een neuroloog die vaak vertelt en veel colleges geeft. Die zegt ook muziek en beweging zijn zo ontzettend goed voor je hersenen. Ze kunnen het inderdaad wellicht wel uitstellen. Of het echt tegengaat. Daar durf ik geen antwoord op te geven. Nee. Maar ik denk dat het wel een hele mooie toevoeging aan je leven is. Ja. En een hele mooie invulling ook van je tijd. En dan doet het er ook niet toe of je nou stemvast bent of dat je een beetje te lang fiebert, hè? Nee, zeker niet. Weet je, dat doe ik namelijk. Daarom. Ik zeg altijd, zingen, iedereen kan zingen. Ja, of het in de maat of uit de maat of in de toon of uit de toon is, dat maakt niet uit. Als jij er plezier mee hebt en als jij er plezier aan ervaart, dan ben je al hartstikke goed bezig. Ja, dan draag je dat uit, Dan draag je dat uit, ja. Hey, Nikki, je had het straks over korte en lange termijn effecten. Bij sommige mensen is het effect even heel kort. Bij andere mensen duurt het wat langer. Stel, jij bent dan intramuraal binnen de zorggroep. Maar stel, ik heb een muziektherapeut van mijn familielid die dementie heeft. En die gaat dan weer naar huis. Kan ik dan zelf als partner bijvoorbeeld daar ook wat aan doen? Bijvoorbeeld dezelfde muziek laten luisteren? Of helpt dat als je dat zelf ook doet? Ja, absoluut. Weet je, dan draag je toch ook een stukje bij aan. Als jij, tegenwoordig kunnen familieleden ook vaak meelezen in de rapportages die worden gemaakt. Ja. Ik schrijf altijd heel uitgebreid wat ik heb gedaan die sessie. Ik schrijf ook heel vaak welke liedjes we hebben gezongen, welke liedjes we hebben geluisterd. Zodat inderdaad als familieleden dat lezen, dat ze, als ze een keer op bezoek komen en gewoon niet weten wat ze moeten doen. Of dat ze merken van, mijn partner of pap of mam is onrustig. Ja, een muziekje erop zetten, samen zingen. Ja. Dan kunnen ook de mantelzorg of de zoon en dochters kunnen ook dat effect beogen. Ja, zeker. Ja. Nou is het zo van, ik stel ook even een vraag nog. Je hebt vaak in de verpleeghuizen of in die woongroepen, zeg maar, dan zie je vaak mensen zitten. En dan denken mensen wel eens van, goh, ze zitten hier maar en er gebeurt niks. En die verpleging die zit er maar. We willen de mensen niet tekort doen van de verpleging. Maar ja, we zien het wel. Geef jij ook wel eens cursussen aan de verpleging, zodat zij ook beter weten waar ze mee kunnen? Toevallig is het binnenkort in november is het de week van de vaktherapie. En zijn we ook eigenlijk heel gemotiveerd om dat stukje muziektherapie en het stukje vaktherapie uit te dragen. En gaan we waarschijnlijk ook inderdaad hier en daar wat vertellen over het effect van muziek.
daarnaast wel even, dat vind ik dan wel dat ik dat ook moet zeggen. Zeker in deze tijd waar zorgpersoneel tekort komt. Die zijn al blij als ze even een keer 5 minuten mogen zitten. Dan snap ik dat je gewoon even wil zitten. Dat neemt niet weg dat ze natuurlijk een muziekje erop kunnen zetten. Hè? Maar ik snap als je daar niet in bent opgeleid. Of dat je daar... of dat niet je eerste natuur is, dat je daar niet meteen aan denkt. Ja, gewoon niet aan denkt. Nee, ja, precies. Ja. Maar dan is het juist inderdaad ook goed. Hè, en dat is ook, als je dat opmerkt, dan mag je dat zeker zeggen. Dat hoeft niet op een, waarom staat hier nooit muziek op? Dan kun je zeggen, hey, kunnen we er niet muziekje opzetten? Dat is hartstikke leuk. En dan kun je inderdaad zien dat het effect heel groot kan zijn. Ja. Dus dat omdenken ook, kun je zelf ook teweeg brengen bij de zorg. Zeker, zeker. Ja. Je had nog 1 vraag, want dan moeten we richting afsluiten, want we zijn aardig over tijd. Ik heb wel nog 1 vraag. Wordt muziektherapie, binnen de zorggroep zal het wel anders zijn, maar wordt het vergoed? In de basiszorgverzekering niet. Maar dat is met meerdere vormen van therapie. Als je aanvullend verzekerd bent, dan wordt het of helemaal vergoed of voor een deel vergoed. Dat ligt echt aan welke zorgverzekeraar je hebt. En het gaat dan ook inderdaad dat je een bepaalde doorverwijzing hebt of een bepaalde, dat je de huisarts binnen de GGZ bijvoorbeeld, of dat daar een vraag naar uitstaat. Ja. Oké. Ja. Ik heb eigenlijk nog 1 vraag. Ik zie je zo stralen als je over je vak vertelt. Wat vind je het allerleukst? Oh, wat vind ik het allerleukst? Die stond niet op papier, hè? Nee. Ik geniet gewoon heel erg van die contactmomentjes. Ook wat ik net vertelde over die vrouw die dan met haar hoofd tegen mijn hoofd te zeggen, oh, het was zo fijn. Ja, dat vind ik heerlijk. Daar kan ik zo van genieten. En ook al is het maar een half uur op een dag, je weet gewoon dat ze gewoon even een half uur een fijn moment heeft gehad. En soms zou je zoveel meer willen doen. En zou je willen dat je alle tijd in de wereld had om daar te kunnen blijven hangen. Ja. Maar dan is dat half uurtje al hartstikke mooi meegenomen. Ja. Maar dat is juist ook het leuke van hoe ze het vertelt. Ja. Hè? Inderdaad, daar krijg je zelf zin in. Hè? Ik wil ook muziek maken met Nicky. Dat is goed, kom maar. Ik pak heel eventjes Bloemke, wacht. Ja, wij willen jou heel erg hartelijk bedanken. Nou, wat lief. Namens alle mensen hier en namens onze kijkers thuis. Bij deze, Nicky, namens alle mensen en namens ons Alzheimer Café, hartstikke bedankt voor jouw uitleg. Super bedankt, dankjewel. Jullie ook bedankt. Wij ronden af voor vanavond. Onze volgende uitzending is op 13 oktober. Dat is de avond, ja. Oh, sorry. Ja, dat geeft niet. Maandag 13 oktober hebben we de volgende caféavond. Het thema is dan werken en mantelzorgen. Kom vooral allemaal hier in ons café, noemen we het. Het is gezellig hier, dus u bent van harte welkom. De uitzending volgt de eerste donderdag daarna op Pilemaas TV. Ik zei straks al 21 september. Nou jeetje. Ja, je doet goed. 21 september, Wereld Alzheimerdag. 20 september is hier op het Schouwburgplein van 11 tot 4 uur het mini-festival. Wat wordt georganiseerd door Venray Dementie Vriendelijk. Het staat ook in het teken van samen muziek maken. Kom even langs. Er zijn heel veel stands, diverse instellingen en initiatieven. Allemaal rondom zorg en welzijn, waar u informatie kunt krijgen of een praatje kunt maken, vinden we ook leuk. Alzheimer Café is ook aanwezig. Tuurlijk zijn wij er ook, dus kom vooral even. En zing je fitkoor. Ja. En Bjorn en Mieke. En Van Lieshout en Arts. En beleef je kunst. Nou, wordt in ieder geval een hartstikke leuke middag. Dus jullie zijn allemaal van harte welkom. Ook de mensen hier natuurlijk. Daarnaast, wij hebben een aantal maanden geleden, en ik heb niet helemaal goed teruggekeken wanneer, maar ik volg haar wel, hier het Smidshuis gehad. Een nieuwe dagbeleving in IJsselstein. En zij hebben in september een open dag. En die zijn al op 13 september van 12 tot 4 en op 14 september van 10 tot 4. Meer informatie komt denk ik even onder in beeld, waar jullie dan kunnen vragen. Maar zeer de moeite waard om even daar een kijkje te gaan nemen, want het is echt prachtig. Bij deze willen wij jullie hartelijk danken voor het kijken en graag tot de volgende keer. Dag!